Een grote teleurstelling voor de mosselsector. De oogst is slecht, veel lager dan normaal. Het is lastig om exact te zeggen, maar een procent of 30, 40 minder is het zeker toch wel. En verder in deze uitzending. Paula Schot houdt de eer aan zichzelf. En in Capelle zijn ze wel blij met deze prullenbakken. Goedenavond. Een zwakke generatie mosselen, daar heeft de sector dit jaar mee te maken. Het is een van de oorzaken van de extreem lage hoeveelheid mosselen die dit jaar geoogst gaat worden. En een slechte oogst heeft natuurlijk ook gevolgen voor de prijs. Een grijze opening van het nieuwe mosselseizoen. En dat is misschien wel symbolisch voor dit jaar. Voor het eerst werden de nieuwe mosselen niet vanuit Ierseke opgevist, maar werd er vertrokken vanuit Burgsluis om bij de Hammen te gaan vissen. Ja, hier liggen vooral de consumptiemosselen, dus die op de markt komen. En de andere deel van de Oosterschelde wordt meer de fase daarvoor opgekweekt. Dus van zaad tot een halfwas, zoals we dat noemen. En dan worden ze vaak als halfwas hier neergelegd, zodat ze hier uit kunnen groeien tot een mooie consumptiemossel. De eerste sleep werd gedaan door de Zierikzee 4 en in ontvangst genomen door tv-persoonlijkheid Jan Boskamp en mosselkweker Maarten Patmos. Ja, de eerste bodemcultuurmosselen zijn dus boven water gehaald. In Ierseke is Remy op en neer. Remy, iedereen leek daar wel vrolijk, maar het was dus eigenlijk niet echt een vrolijk verhaal dat er te vertellen was. Nee, het was geen positieve boodschap die er vandaag te brengen was. Ja, een hele slechte oogst gewoon dit jaar. 30 tot 40% minder mosselen die opgevist gaan worden. Ja, dat is natuurlijk een enorme hoeveelheid. Je moet je voorstellen dat het de afgelopen jaren steeds ietsje minder werd. Maar dat ging dan om percentages van 5 tot 10%. En nu in één klap 30 tot 40%. Dat is een hele hap en dat doet echt de sector best wel pijn. Ja, dan wordt er gezegd een zwakke generatie mosselen. Wat is er aan de hand? Ja, als we dat konden zeggen, dan was het heel makkelijk opgelost. Maar ze weten het niet precies. Wat nou de grote oorzaak is van die massale sterfte die ze zien. En het verschilt ook per perceel, dat is het gekke. Sommige percelen die hebben sterfte tot wel 90%. En bij andere percelen is het misschien 10%. Dus er zitten echt grote verschillen in. Een eenduidig antwoord is er niet te geven. Maar volgens de voorman van de mosselkwekers, Adi de Seeuw, is het een combinatie van factoren. Nou, ik denk dat het een combinatie is van een aantal natuurlijke factoren. Waarschijnlijk is het toch wel een wat zwakkere klasse of generatie dit jaar. We hebben flink wat schuimalg gehad. Daar heeft de mossel flink last van. Ja, en de echt hele grote hoeveelheid regen van de afgelopen half jaar ruim. Ook de afstromen van het land, dat heeft er vast niet aan geholpen. Ja, en de wet van vraag en aanbod gaat natuurlijk gelden. Weinig mosselen betekent een hoge prijs waarschijnlijk. Ja, zo werkt de economie, simpel gezegd. Hè. Schaarste veroorzaakt hogere prijzen. Dus de mosselen zullen aankomend jaar in ieder geval niet goedkoper gaan worden. Want ja, zo simpel is het. Of het ook 30 tot 40% duurder gaat worden, dat kon vandaag eigenlijk nog niemand zeggen. We hebben het natuurlijk nagevraagd van, ja, hebben jullie een idee? Maar het is een beetje gissen, dus dat zullen we nog even af moeten wachten. Ja, en vreest iedereen nu ook voor de komende jaren? Nou, de mosselsector is een typische sector die alles positief in de dag voor het daglicht probeert te brengen. Zo ook vandaag. Ze hebben bijvoorbeeld gezegd van, nou, als we kijken naar de zaadval die er is op verschillende locaties, is die heel erg goed. Dat betekent dat over 1 of 2 jaar de hoeveelheid mosselen echt weer flink hoger zal zijn. Dus in de toekomst ziet het er goed uit. En ze zijn met een nieuw project begonnen in de Voordelta. En dat is zeg maar aan de buitenkant van de Oosterscheldekering. Daar gaan ze mosselzaadinvanginstallaties, moet ik zeggen, MZI's installeren. Dus ze gaan daar kweken op open zee. Dat is een experiment. Dat is technisch gezien best wel een uitdaging. Maar dat is ook iets waar de sector heel erg enthousiast over is. En veel hoop voor heeft. Dus op dat gebied kijken ze positief naar uit. Maar ja, zoals je dit jaar ook weer ziet, het blijft een natuurproduct. Dus het is allemaal ieder jaar weer onzeker. Dankjewel, Remy. Er komt een AZC in het oude Neckermann-gebouw in Terneuzen. Dat heeft de gemeenteraad besloten. Er kunnen maximaal 200 mensen opgevangen worden. En het is in principe voor een periode van 10 jaar. Er was veel weerstand tegen het plan, voornamelijk van omwonenden. Die lieten regelmatig van zich horen. Maar dat deden voorstanders ook. En het leek er lang op dat de beslissing over het nieuwe AZC uitgesteld zou worden. Maar gisteravond viel toch het besluit met 18 stemmen voor en 12 tegen. Er werd ook nog een ander besluit genomen, ook een waar fel protest tegen was. Een wooncomplex voor arbeidsmigranten in Zandstraat.
Ook dat komt er, maar dan wel 3 keer kleiner dan het oorspronkelijke plan, dus voor maximaal 100 arbeidsmigranten. Dit stukje tramgeschiedenis in Tolenstad staat er weer in volle glorie bij. Het oude wachthuisje aan de Eendrachtsweg was niet veel meer, tot Adrie Quist in actie kwam en het met hulp van ondernemers, de gemeente en leerlingen van het Calvijn College opknapte. We zijn erg trots dat we dit nu gewoon op deze manier weer kunnen laten zien. Terwijl het van tevoren eigenlijk alleen maar een verhaaltje was. Tegen iets aanpraten wat er niet uitzag op dat moment. Maar ja, het is nu echt een pareltje. Het pareltje was vanaf 1928 een aantal jaar het eindstation van de tramverbinding vanuit Bergen-op-Zoom. Anders dan toen kan je nu niet meer naar binnen, want het tramwachthuisje wordt gebruikt als opslag door een Tolse bakker. De verbouwing van haar monumentenpand in de binnenstad van Zierikzee heeft wethouder Paula Schot de kop gekost. Bij die verbouwing werden regels overtreden en is er illegaal asbest verwijderd. Maanden na de eerste berichten over de verbouwing van wethouder Paula Schot kwam de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland gisteravond bij elkaar om over haar positie te praten. De vraag was, houdt Paula Schot de eer aan zichzelf en hoeveel steun van de gemeenteraad heeft ze nog? Al vrij snel was duidelijk dat Paula Schot het oordeel van de gemeenteraad niet wilde afwachten. De afgelopen dagen heb ik gemerkt dat conclusies veelal zijn getrokken voor aanvang van dit debat. En ik ben van mening dat staatsrechtelijk een debat over de inhoud van het rapport erbij hoort, maar wel alleen zin heeft wanneer er ruimte is voor meerdere uitkomsten. En die ruimte heb ik de afgelopen dagen niet gezien. Afgelopen week kwam het integriteitsonderzoek naar buiten dat in opdracht van de burgemeester is gedaan. De conclusie is dat Schot niet integer heeft gehandeld. Maar de inmiddels ex-wethouder is het daar zelf niet mee eens. Ze geeft wel toe dat ze zich beter op de hoogte had moeten stellen van het verloop van de verbouwing. Ondanks dat ik ervan overtuigd ben dat mijn bestuurlijk handelen integer is geweest, raakt dit rapport wel mijn geloofwaardigheid. Ik had een betere balans moeten zoeken tussen het niet bemoeien, maar wel het weten wat er gebeurde bij de verbouwing. Ik had bij de eerste signalen mij ervan moeten vergewissen wat de situatie was. Dan had de fouten eerder en netter hersteld kunnen worden. En ik had sneller actie moeten ondernemen op het moment dat ik meer te weten kwam over de fouten die er bij de verbouwing zijn gemaakt en de gemeente daarvan in kennis moeten stellen. Schot concludeerde zelf dat het vertrouwen van de gemeenteraad weg was. En uiteindelijk sta ik hier niet voor mezelf, maar sta ik in dienst van de hele gemeente. En ik heb een verantwoordelijkheid naar die gemeente en naar mijn achterban. En mijn positie in deze gemeente is niet langer houdbaar. En daarom zal ik na het afronden van deze verklaring aftreden als wethouder. Veel raadsleden waren opvallend mild voor Schot. Paula, je besluit is in eerste instantie pijnlijk voor jezelf. Namens de ChristenUnie willen wij u bedanken voor uw onvermoeibare inzet op het gebied van de sociale domein. U heeft uw werk goed gedaan. Maar er was ook kritiek. Een groot hoe is het mogelijk? Vraagteken, vraagteken, vraagteken. Om in deze functie buiten de vergunning om te bouwen. Een functie waarin je van onbesproken gedrag moet zijn. Haar persoonlijke geloofwaardigheid is aangetast. De geloofwaardigheid van het college is aangetast. Het aanzien en de geloofwaardigheid van de gehele lokale politiek is aangetast. Een echt debat over de kwestie bleef dus uit, omdat Schot de zaal al had verlaten voordat het op gang kwam. Met het opstappen van Paula Schot komt er een einde aan een wethouderschap dat in 2020 zo veelbelovend begon. Paula Schot was de eerste vrouw ooit die wethouder werd voor de SGP. Het is onduidelijk wie de SGP nu gaat voordragen als wethouder. Middelburg kan ze niet meer zien en vooral niet horen, maar in Capelle zijn ze er blij mee. Pratende prullenbakken. Als je iets in de prullenbak gooit, krijg je een bedankje van de kinderburgemeester. Fantastisch. Elke bijdrage telt. Nou ja, dat is jouw stem. Ja, dat is mijn stem. In het centrum van Middelburg stonden ze dus ook, maar daar zijn ze uitgezet wegens geluidsoverlast. Wat fijn. Jij houdt de stad schoon. Ja, nou ja, dat was mij wel bekend. Maar we hebben daarom ook de kinderburgemeester vriendelijke teksten laten inspreken. En de omgeving is hier wat verder weg. Dus je krijgt die teksten echt alleen te horen als je er iets in stopt en vlakbij staat. De prullenbakken in Capelle werken op zonne-energie. En als ze succesvol zijn, komen er mogelijk nog een paar bij. Geweldig. Weer een stap naar een schonere wereld. Het is wel waar. Vooral vanmorgen regende het flink. 's Middags werd het iets beter, maar een zomerdag was het totaal niet. Het werd ook maar 16 à 17 graden.
Morgen in de ochtend nog buien. 's Middags wordt het droog met ook wat ruimte voor de zon. En vanaf vrijdag gaan ook de temperaturen langzaam weer iets omhoog. Ja, Oranje heeft de kwartfinales gehaald. Dat is heel goed nieuws natuurlijk. Maar niet als je zaterdagavond al iets anders te doen hebt. En laat er nou net weer allemaal festivals zijn in de provincie. In de app en op de website zie je hoe die daarmee omgaan, wat de plannen zijn. Plus een paar tips voor plekken waar je de kwartfinale kunt kijken. Dat is online en dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.